Voor mij betekent vaderlandsliefde natuurlijk houden van je land, maar dat is een groot woord, houden van je land. Ik zie daarin houden van alle etnische groepen van Suriname, hun een warm hart toedragen, een saamhorige samenleving waar ik iedereen van alle culturen in Suriname bij elkaar zie met de neuzen eh, naar, in één richting. Dat is voor mij vaderlandsliefde. Bereid zijn dingen te doen, bereid zijn dingen te doen wat niet meteen voor jou is, maar voor ons allen. Dat is het mooiste wat je kan doen. Ik kan dingen doen voor mezelf, maar het moment waarop het ons allen dient, dat is voor mij vaderlandsliefde. Bereid zijn te werken, wetende dat het niet alleen voor jou is, maar dat zoveel mensen daarvan kunnen genieten. En wanneer werd u zich ervan bewust daarin? Nou, voordat ik in het leger ging, maar sowieso als je in het leger gaat, dan ben je zeg maar bereid om dood te gaan voor iedere Surinamer. Die staat aan de grens en dan zeg je van wie dit land binnen wil komen om iets naars te doen met wie dan ook. Of het een Javaan is of een Hindustan of een Chinees, iemand met een Surinaams paspoort of die hier geboren is. Dan is het onze taak om ervoor zorg te dragen dat ze dat niet doen. Dus ik ben mij daar een hele tijd van al bewust dat ik dat heb. En ik kan dat niet eisen van iedereen, maar ik vind het wel een mooi goed om te hebben als Surinamer. Dat je van je land houdt en dat je je vlag hoog houdt. En dat is voor mij ook het mooiste moment waar we met z'n allen ons volkslied zingen. Hoe groot wij ook zijn, hoe klein wij ook mogen zijn in de wereld. Maar dit is van ons. We zijn geen Amerikanen, we zijn geen Chinezen. We zijn, niet dat dat niet goed is, maar wij zijn wie we zijn. En dat is Surinaams en dat is wat wij moeten uitdragen. Dus ik vind dat een mooi ding. Hoe probeer ik vaderlandsliefde uit te dragen? In heel veel van mijn uitingen. In mijn muziek, als ik op tv ben, als ik met mensen praat, op welk niveau dan ook. Ik doe het in mijn liedjes met Hallo Sranang. En daarin draag ik mijn liefde uit. Probeer ik mijn liefde voor Suriname te tonen. Maar ik probeer ook mensen aan te moedigen om van hun land te houden, hun punten te geven waarin ze kunnen merken dat alleen door vaderlandsliefde wij iets kunnen bereiken hier. Ik doe het met muziek en de meeste Surinamers zullen het weten. Van Paramaribo tot Hallo Sranang, tot Familie Sranang Mikondre. En het doet me goed om iedereen uit volle borst dat soort liederen te horen zingen. En dat ze er niet alleen maar het liedje mooi vinden, maar ook erbij stilstaan van dit gaat over Suriname, over Paramaribo, Champion City. Ik zeg capital of the world. Dus mensen mogen zeggen van ja, capital of the world, hoe bedoel je? We hebben Singapore. Voor mij is dat capital of the world, Suriname, waar je geboren bent en waar je dood wil gaan en waar je begraven wil worden. Het is wijd. Mensen bemoedigen in deze. Hoe zie ik het voor andere artiesten? Kijk, in deze moeilijke tijd. Ik heb het ook moeilijk gehad. Het is natuurlijk moeilijk voor mij om als artiest te zeggen wanneer kan ik weer aan de slag, want er zijn andere mensen die het veel moeilijker hebben. En ik weet ook dat wij, kunstenaars, muzikanten, wij willen honderden, duizenden mensen bij elkaar brengen. En we weten dat dat in deze situatie niet zal gaan. Dus daar moeten we uitzitten. Maar ik denk niet dat wij de eerste moeten zijn die gaan lopen klagen van wij willen optreden. Want we gingen optreden in het begin om mensen blij te maken. Voor mij was het niet van ik moet meteen mijn geld verdienen. Ik vind dat de gezondheid van mensen belangrijker is dan entertainment. Dus we zullen even omstijberen, zou ik zeggen. En doorgaan met je kracht. Proberen ondertussen wat muziek te maken, want het komt goed. Als mensheid hebben we alles overleefd en ook corona zullen we overleven. Dus we moeten niet denken van als aan die snackbamorren, dat gaat zeker afgelopen zijn. Maar uiteindelijk als het afgelopen is, dan moet je kracht ready hebben. Misschien was je bezig met je werk en had je weinig tijd om creatief bezig te zijn. Ik zou zeggen, neem de tijd om creatief bezig te zijn en laten we met z'n allen proberen deze tijd te overbruggen. Maar als we nu dingen gaan willen doen die niet accorderen met het beleid van de overheid, dan helpen we elkaar niet. Dus laten wij, vooral als artiesten die veel volgers hebben, mensen niet gaan oproepen om tegendraads te zijn, om tegen de overheid te zijn, om zich niet aan de regels te houden, omdat wij zo graag willen spelen. Want als we dat willen, dan is het niet meer om aard, dan is het om geld. En ik denk niet dat dat zo belangrijk is dat wij mensen in gevaar moeten brengen. Dus ik zou zeggen, ga lekker creatief bezig zijn, probeer deze tijd door te komen. Ik weet dat het moeilijk is, ook voor mij is het moeilijk. Maar laten we vooral gezamenlijk proberen een oplossing te vinden.
En daarna kunnen we lekker aan de gang met onze mensen. Dat zou ik willen zeggen.